het is gewoon niet eerlijk. Kanker is niet eerlijk. Dus er gaan mensen heen die eigenlijk niet heen moeten gaan. Op het moment dat zo'n arts vertelt dat je kind kanker heeft, dan breekt je hart echt in 100.000 stukjes. Toen Mara overleed, was ze thuis. We probeerden haar in te fluisteren dat het goed was, dat ze mocht gaan. Kika wil de genezingskans van 75% naar 95% verhogen. En dat willen wij ook heel graag.